Het einde van de slag. Een film van Jean Benec. Ja, ik zal even gaan staan. Wat doe je dat? Soepel? Ja. Doe je dat vaker? Ja hoor. Ja? Staan? Ja. Heel goed. Je hebt ook geen idee wat er met je film is gebeurd? Nee? Nee. Grote verrassing dus. Merel Spikker. Of misschien Van de Spikker. Dat ben jij. Merel, kom alsjeblieft naar voren. Het einde van de slag. Die kreeg jij dan in één keer toegewezen. Of heb je mogen kiezen? Of? Nee. Echt, Marina was de baas die zei, dit wordt hem. Ja. Blij? Of denk je, had ik maar Annelies? Nee, ik ben blij. En is het naar tevredenheid, is het gelukt? Hangt een beetje van af hoe het eruit. Daar is de monitor, jij kan meekijken. Het publiek geeft jou om aan te moedigen al een enorm applaus. Dat applaus is ook meteen voor Jean. Het einde van de slag door Merel Spikker.